ik een speciale band wat je me hier voor komen? Nou? Kattenjammer. Hoe voelt dat? Het Wienense krek op? Leuk. Heel leuk, ja. Wat wie de krek zo leuk om? Nou, alle liedjes eigenlijk. En hoe ze het doen. Nou, en al die instrumenten. Hoe ze dat bespelen kennen. Hoe is het helemaal mooi, jongen? Eentje koek helemaal uit mijn hollen. De rivier huilt eerst nog eens flink hard. Het is gewoon overal een ontzettend goede sfeer. Je ziet dat alle podia, Noorderwienpodium, Talent Stage, Prinsentuin, gewoon overal lekker druk is en mensen lekker doorlopen en ja, ervan genieten. Het is voor zelfs een mooie dag, het is mooi waar. Goed voor de omzet, denk ik. Ja, ik hoop het wel, want we hebben natuurlijk geen entree, dus we moeten het wel van andere dingen hebben. Maar goed, we hebben toch een leuk aantal mensen in de stad op het moment. In totaal verwacht de organisatie zo'n 60.000 mensen. Dat is volle minder als verliezen hier, maar doe hier elke niet een vrije dag. De mensen die Joet naar Leeuwarden komen, kunnen haar op allerhande wijzen vermijden. Mijn muziek. De legervoertuigen. Of even bij allerhande krimpjes deel te gaan. Het is niet heel druk of zo, maar er lopen mensen langs en die huizen gaan heel goed. Dus het is wel leuk hier. En je kunt vanzelfs even lekker genieten van het simmerwaar. We zijn in Leeuwarden geboren en we wonen al heel het moed. We wonen in Beets, dus vandaar dat we dan regelmatig weer rondkomen. En dan vinden we dit wel aardig. Ja, wat dit is zo mooi, hoor. Nou ja. Nou, gewoon gezellig. Grote mensen, iedereen is beleerd en mooie muziek. Dus wat wil je dan nog meer? En mooi waar. En waarom zijn jullie naar het Bevrijdingsfestival gekomen? Voor de sfeer, de muziek. Ja. Nou, en ook na gisteren dat je gewoon weet dat het dodenherdenking is. Dat je het ook echt moet vieren dat je vrij bent. Ja. Het Leeuwarden Bevrijdingsfestival wordt het nog rond Joen Alvoeren. Het festival wordt afgesloten door de band Raccoon.